Welkom bij weer een nieuwe NEC-update richting de wedstrijd van Fortuna. De laatste wedstrijd alweer van dit kalenderjaar. Ik heb het dan over natuurlijk competitiewedstrijd, want er zit ook nog een bekerwedstrijd achteraan. Maar de laatste competitiewedstrijd en ook gelijk thuiswedstrijd. En daar ga je toch lekker naartoe als je zo gewonnen hebt in Zwolle, of niet? Nee, ja, dat is, ja, weet je, dat is uiteraard prettig als je zo'n week 6 punten haalt. Je kan heel vaak beelden laten zien en het hebben over de dingen die we goed doen. Maar ja, 6 punten halen, dat werkt het beste. Ja, dat zei je ook inderdaad na de wedstrijd. Maar als ik ook kijk naar het spel, dan zie ik gewoon die stijgende lijn ook nog steeds. Nee, dat klopt. Dat had ik overigens zelf al gezegd voordat we die wedstrijd gespeeld hadden. Alleen, ja, weet je, het is wel zaak dat je uiteindelijk een keer een overwinning haalt om ook een beetje over een soort van doodpunt heen te komen. En nou, dat had ik al na AZ, dat gevoel. Nou, na Zwolle ook. Alleen, de volgende wedstrijd is weer een nieuwe wedstrijd. Dus dan zul je dat opnieuw moeten opbrengen als elftal. Om geconcentreerd te zijn, goed te voetballen. Ja, en waar het kan, de wedstrijd te pakken, zeg maar. En dat hebben we deze week met elkaar getraind en besproken. Alleen, je merkt wel in de sfeer is dat natuurlijk anders dan de weken daarvoor. Een van de smaakmakers in Zwolle, dat was wel Tassan. Ook tegen Ajax maakte hij nog een mooi doelpunt. Dat moet goed doen. Ja, heerlijk. 3 punten natuurlijk en een goede wedstrijd ook voor mezelf. Dus het is altijd lekker als je zo'n wedstrijd speelt en geeft toch wel een kleine boost. Dus ja, altijd lekker. Nou ja, ik denk dat hij tegen Ajax al goed inviel. En hij heeft natuurlijk gewoon een rommelige eerste seizoen zelf gehad, waarbij hij eerst later kwam omdat hij met EK is mee geweest. Toen kwam hij eigenlijk aan, heeft hij de voorbereiding meegedaan en viel hij in de eerste wedstrijd tegen Excelsior uit met een zware hamstringblessure. Toen is hij teruggekomen, een paar keer ingevallen. Toen hij zijn eerste basisplek had, volgens mij kreeg hij een rode kaart. Ja, dan is het ook een beetje wachten voor hem op het moment dat hij een actie maakt waardoor hij daar ook een beetje doorheen komt. Nou, die had hij tegen Ajax en ja, hij heeft vorige week laten zien, denk ik, dat hij wat zijn kwaliteiten zijn. Ja, ik denk dat ik inderdaad, wat de trainer zei, misschien een momentje nodig had. En ja, dat kwam tegen Ajax, zeg maar, mijn invalbeurt, doelpunt. En tegen PEC Zwolle ook gewoon een goede wedstrijd gespeeld. Dus ja, ik denk dat het wel nodig wordt, inderdaad. Ja, waar heb je de afgelopen tijd echt veel aandacht aan besteed in je trainingen? Ik denk gewoon fit worden. Helemaal geen last meer van mijn hamstring hebben. Dat ten eerste. En ten tweede gewoon fit worden. Zorgen dat ik 90 minuten lang gewoon vol gas kan geven. En, fitheid, 90 minuten willen spelen. En wat ik ook zie is, dat idee heb ik, dat je ook meer overzicht hebt. Ja, meer overzicht. Ja, ik vond dat ik altijd overzicht had. Alleen nu, tegen PEC Zwolle heb ik denk drie, vier voorzetten gegeven inderdaad. Kansen gecreëerd, nog steekbal Koki volgens mij. En dat hoort ook bij mijn spel, vind ik. Ik ben iemand die voorzetten kan geven, die assisten kan geven, die mensen kan wegsteken, die gewoon een creatieve speler is en die zijn teamgenoten vindt. En zo'n speler ben ik ook. Baaide dan niet van dat nu de winterstop eraan komt? Eigenlijk wel. Als je er lekker in zit, wil je natuurlijk door blijven spelen. Ja. Zeg maar, dan ben je in die flow. En aan de ene kant is het wel jammer natuurlijk, omdat ik ook niet veel wedstrijden heb gespeeld. Dus dan heb je ook niet het gevoel dat je vakantie nodig hebt eigenlijk. Alleen, misschien is het toch wel even goed om lekker op te laden. Dat je nog gretiger, nog frisser bent voor het tweede deel van het seizoen. Dus Ja, en dan Fortuna Sittard. Het is weer zo'n directe concurrent waar je nu wel eens een keer van wilt winnen, of niet? Het klopt wat jij zegt. Hè. We zijn concurrenten wat dat betreft van elkaar. Dat zei ik ook voor Zwolle, voor de twee luik zeg maar, van wedstrijden. Fortuna heeft zeker individuele kwaliteit, hè. Zeker voorop. Hebben ze spelers die met ruimte om kunnen gaan, die onberekenbaar zijn. Dus daar zullen we, daar zijn we op berekend, zou ik maar zeggen. Daar hebben we ons plan op gemaakt. En uiteindelijk gaat het er ook om, als wij het spel aan de bal kunnen leveren als tegen Zwolle, dan hebben we denk ik een goede kans. Je wilt het jaar goed afsluiten, laatste thuiswedstrijd ook van dit jaar. Thuis hebben jullie het gewoon wat lastiger. Je hebt een aantal wedstrijden thuis niet gewonnen, waar denk ik ook een verhaal bij zit. Je hebt een aantal keren met 10 man gespeeld. Je bent een aantal keren teruggekomen, maar uiteindelijk bekleeft het gevoel dat we thuis gewoon wat meer willen winnen. En dat we die mogelijkheden ook gehad hebben. Nou goed, daar hebben we morgen nog een kans voor. Ja, en dat willen we graag. Nou, wil je achterin niet zoveel veranderen meer, omdat je daar naar vastigheid zoekt. Is dat voorin dan nu ook met het koppeltje? Ik bedoel, in deze wedstrijd zal ik daar niks aan veranderen vanaf het begin. Omdat ik vind dat we het vorige week met deze twee aanvallers goed gedaan hebben. En
Soms ben je ook afhankelijk van fitheid en dat soort dingen. Maar op zich hebben ze het goed gedaan, dus dan spelen ze daar weer. Dan gaan we dus richting de winterstop. Nou ja, er zit nog één wedstrijd tussen. En dat is die bekerwedstrijd van woensdag. Dus we zullen nog een updateje gaan doen. Dan heel even vakantie voor de mannen van Rogier Meijer. En dan begint het trainingskamp alweer op 2 januari. Want dan vliegen zij richting Spanje. En wij vliegen natuurlijk met ze mee. Want we zullen ook weer verslag doen vanuit het trainingskamp. Eerst maar eens Fortuna Sittard. Vrijdagavond in de Goffert hier weer. Kunnen niet bij zijn. Luister dan via onze radiokanalen. Dan hoef je er niks van te missen. En wij zijn er heel snel weer met een nieuwe update. Graag tot dan.